was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Mijn vader had een oude oom, een schaper van een vent. Een man die door zijn vrekkigheid haast dood viel op een cent. Bood iemand hem een borrel aan, dan sloeg hij die nooit af. Maar niemand heeft ooit meegemaakt dat hij een rondje gaf. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Wanneer er ergens bruiloft was of een verjaarspartij, bij wie deed hij ter zake, maar oom Arie was erbij. Cadeautjes of een bloemetje heeft niemand ooit gezien. Daaraan deed oma Arie niet, maar drinken wel voor 10. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is die zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat ging geven, toen was het de geest. Toen Arie op zijn oude dag de ogen sloot voorgoed, had iedereen gerekend op verdeling van de poet. Maar weer had de familie pech, want in het testament van oma Arie stond vermeld: ik heb geen rode cent. Mensen, die oma Arie, dat was zo'n keiharde. Als hij zijn neus moest snuiten, droeg hij aan een andere zakdoek. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, zo is dit zijn leven lang geweest. Zo was oma Arie, zo was oma Arie, en toen die wat gegeven, toen was het de geest.